ga er maar eens goed voor zitten allemaal. Ik heb een heel mooi boek. Coco kan het. Hey, en als je nou goed kijkt. Hier heb je Coco. Die gaat meeluisteren. Nou, ga maar eens mooi zitten. Coco kan het. Vandaag is een hele grote dag. Kijk, zegt mama. Alle kleine vogeltjes, die gaan allemaal voor het eerst vliegen. Spannend. Maar jij kunt het ook, Coco. Coco gluurt naar beneden. Oh, wat is dat hoog. Ze drukt haar vleugeltjes plat op haar rug en trippelt heel snel weer terug naar het nest. Ik durf niet, denkt Coco. Maar heel raar, ik ben een vogel. En vogels vliegen. Ja. En als het dan lukt, dan kan ik wel samen met mijn vriendjes heel fijn en veel vliegen. En dat lijkt me wel heel erg leuk. Ja, dat is het ook, hè. Ja. Maar als het nou niet lukt, dan val ik heel hard op de grond. Oh nee, ik durf niet. Ja, maar als ik nou wel vlieg, dan kan ik eindelijk eten wat ik wil. Oh, wat moet ik nou? Oh, kijk nou daar beneden. Oh, gevaarlijk, een poes. Ik durf niet. Nee, oh nee, als het nou niet lukt. Nee, mama, ik blijf gewoon bij jou. Ik kan het niet. Ach, maar natuurlijk wel, Coco. Je hoeft alleen maar je vleugels uit te slaan. De rest gaat dan gewoon vanzelf. Probeer het nou maar. Nee, mama, ik kan het echt niet. Piept Coco. Ik weet dat je het wel kunt, lieve schat. En weet je, ik zal je helpen. Zo lief, hè, van mama. Ja. En in één keer, hupsakee. Goed fladderen met die vleugels. Mama geeft Coco zomaar een zetje. Ah! Help! Oh, wat gebeurt er nou? Help, mama! En de flap, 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 flap. Oh, flap, flap. In één keer beginnen de vleugels van Coco te flappen. Ik vlieg. Ik kan het. Mama, ik kan het. Woehoe. Hallo, roept Coco tegen andere vogeltjes. Ik ben Coco. Hallo, zeggen de andere vogeltjes terug. Coco heeft er in één keer heel veel zin in. En de hele dag doet Coco niks anders dan vliegen. Ze vliegt zelfs naar het topje van de allerhoogste boom. Mama, mama, kijk eens wat ik al kan. Doe je wel voorzichtig, Coco, roept mama. En pas een beetje op voor die... Ah, boem! Ho. Coco vliegt zomaar tegen die boom aan. Oh, lieve Coco. Nou moet je toch even een beetje gaan rusten. Want je vleugeltjes zijn nou al wel een beetje moe geworden. Maar wat kun jij al heel goed vliegen. Weet je, ga maar lekker slapen. Morgen is er weer een dag. Toch heel knap van je, Coco. Dag allemaal. Dag.